Stel, er komt een grote hoen aan. Die komt heel hard op die oor in en hij blaft heel hard. Wat doe je dan? De band van groep 1 onder met treien van basisschool De Romt in Itens hebben dat van de morgen al leerd. Oh, jullie staan ook allemaal goed. Als een lantaarnpaal met je lichtje omhoog. En wat doet die hond dan? Die loopt dan snuffel, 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 snuffel langs jullie. En wat denkt die hond dan? Nou zeg, dat is ook niet interessant. Nou, ik ben kindertherapeut en ik heb gemerkt dat er best wel heel veel kinderen bang voor honden zijn. En op jaarbasis gebeuren er veel bijtincidenten. Gewoon binnenshuis, gewoon mensen met hun eigen honden. Omdat kinderen vaak niet weten hoe ze een hond moeten benaderen. Hoe zorg je nou dat een hoen lelijk is of benauwd? Hoe zorg je dat ze veilig met haar een hoen omgaan kunnen? Doel is om dat de band in de les bij te brengen. En dus neemt Winifred haar eigen hoen Roos ook maar de klasse in. Doe maar. Zodat Else niet in het echt een hoen benaderen kan. Dus eerst onder je huidement vregen en dan onder het baasje. En dan onder de hoorn. En dan misschien hoorn uitsteken. En dan roep toen even. En dan moet je achter zijn eerste kribbel af even halen. En dan zou hij misschien wel van ja, het mooi. En dan moest je hem zo. Nou had Roos wel flinke tosken, maar een valske pitbull is het net. Dus leren de band ik hoe ze haar zelfs beschermen kunnen in zulke honden. Gewoon door kinderen een onderscheid te leren van nou, hoe ziet nou een hond eruit die niet geaaid wil worden en hoe ziet een hond eruit die wel geaaid wil worden. Maar altijd het begin van vraag het eerst aan het baasje of die het goed vindt. Want dat baasje, dat weet wel of die een aaibare hond heeft of niet. Het is nog geen dierendag. Voor de proefhoen is het lijkt wel Sjoerd al een beetje een feestje. En dan kan je aan de staart van de hond zien dat hij het heel erg fijn vindt om geborsteld te worden.